Ik zie geen vaas, Daniel. De vazen die mogen er nog niet in, die mogen er pas in als alles klaar is. Dus we zijn druk bezig om het af te krijgen, zodat de collectie op de goede plek geplaatst kan worden. En, ja, dat is wel een paar uren extra doorgaan af en toe. Maar Ja. Stress? nee, nooit. Het komt altijd af. Hoe het ook loopt, we krijgen het altijd op tijd af. Hoeveel zalen worden het? We hebben op de eerste begane grond hebben we 1 grote zaal en vervolgens op de eerste verdieping hebben we 4 zalen. Ja, 4 zalen hebben we ingericht naar Ming, voor Ming. Is het ook belangrijk dat je je als bezoeker een beetje voorbereidt? Nou, ik geloof niet dat het echt nodig is. Iedereen die hier binnenstapt en daarna, na het bezoeken van de tentoonstelling weer naar buiten stapt, die weet veel meer van Ming. Het Ming is heel bijzonder omdat het heel verfijnd is van een uitzonderlijke kwaliteit. En vooral het keizerlijke porselein, dat is van zo'n kwaliteit en zo'n bijzonderheid dat dat dus later een gewild verzamelaarsobject is geworden. En daar zijn inderdaad enorme woekerprijzen voor neergelegd en die worden er nog steeds voor neergelegd. En daarom is Ming ook eigenlijk de bekendste dynastie die we kennen. Als je Ming zegt, dan heeft iedereen een idee erbij. En we laten dat ook in onze introfilmen zien. Alle vooroordelen, maar alle ideeën die leven onder mensen die met Ming te maken hebben, die waarschijnlijk niet eens waar zijn, maar wel leuk om te zien. De opening van de tentoonstelling weer Aron de Sneuren in de Harmonie. Daar werd ik een filmpje vertoond met allerhande tv-fragmenten. Want als er één op televisie een vaas kapot valt, dan is er donder op zezen dat het een Ming-vaas is. Kijk naar de vaas als erfenis blijkt die ontzettend veel waard te zijn. En nu heeft de vrouw de vaas verkocht voor superveel geld, namelijk 51 miljoen euro. Mien Dobbelsteen. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Ken je dat verhaal? Ja, die heeft ook wat laten vallen. Hè? Als er een vaasje valt in een film of een tv-serie, is het altijd een Ming-vaas. En dat is natuurlijk heel apart. This is my base, right? It's Billy Ray's base, right? I own this base, I can do like Harlem Globetrotter shit with it, right? Okay, you a Mel Lemon shit, right? Waar zijn we hier, Daniel? We zijn hier in het open depot van het Keramiekmuseum. Het Open Depot? Ja, het open depot. Normaal gesproken kan het publiek hier gewoon lopen. Maar op dit moment hebben we hier tafels neergezet omdat we de tentoonstelling stukken hebben voorbereid en alvast neergezet hebben. Zodat we die heel eenvoudig via het karretje naar de zaal kunnen brengen. Onze stukken. Maar in welke zin voorbereid? Afgestoft? Ja, afgestoft, genummerd, bekeken. De conservator heeft natuurlijk een lijstje samengesteld van objecten die getoond moeten gaan worden. En die worden dan door de collectiebeheerder op de tafels neergezet. Een speciale kussens met in hele kleine korreltjes. Het zorgt ervoor dat ze niet meer bewegen als ze 1 keer liggen. Zo. Dus je mag hier aankomen. Ja, mag je Nou, dat was speciaal, of niet? Speciale Ja. opleiding genoten hiervoor. Hoeveel stukken komen er totaal? Het totale aantal ligt rond de 150 stukken, als ik me niet vergis. We praten in het museum nooit over geld, maar toch. Nou, het zijn hele kostbare objecten. Ja, de waarde precies weet ik allemaal niet hoor, en dat is ook eigenlijk niet zo heel bijzonder. Het gaat erom de mooie voorwerpen. Ja, dat vind ik het mooiste. Hoe is het met de beveiliging? De beveiliging is goed geregeld bij ons museum. Ming heeft een magische klank en wordt heger waarderen als oorporselein. De kleuren, de skiernis en de schilderstechniek binnen uniek. Het is net neer verneerd dat er tientallen miljoenen euro's voor één stuk betalen worden. Het mysterie Ming zal de komende maanden nog duizenden leefhebbers in de skiergen loeken. En het mooie is, hoeft er helemaal net zo vol van te weten. Want de tentoonstelling is zo opzet dat er ook interessant is voor mensen die er maar een beetje van afweten. Mensen die het Ming samelen binnen dreig te vinden, want net elke niet wil weten dat er duur spul in de huis heeft. Ik dieven sjuggen naar de televisie.
Dags vonden wij iemand die het wel wat over haar sammeling vertellen voor, wat ze maar net in beeld kwam. Is het zo link om Mink te houden? Nou, dat weet ik net zeker, maar er is natuurlijk erg veel inbraak. En dan ben ik daar gewoon heel voorzichtig mee. Als ik vreet je mooi, hoe vol is het wurg, het Mink dat je had? Ja, dat is natuurlijk heel moeilijk te zeggen in deze tijd. Nou, als je het verkeep wollen, dan hoop je altijd dat je er een flinke prijs voor krijgt. Ja, misschien dat de treien komt dat je op een 1400 zit misschien. Maar het is in het Wurg natuurlijk heel moeilijk om dat te zeggen. Want ja, als je 800 zezen kent ik wel. Wat doch je met spul? Gebruik je het ook? Nee, ik broek het zeker net. Want het is heel teer. En je mag eigenlijk al net als je ermee bezig bent, ringen om haar. Je moet echt heel voorzichtig ermee wezen. Want er komt zomaar een haarscheur komt erin. Dus het is gewoon mooi om te zien hoe mooi dat schilderd is vroeger. Heel bijzonder. Hoe lang blijft de tentoonstelling bestaan? De tentoonstelling loopt tot 27 oktober, dus mensen hebben nog ruimschoots tijd. En we hebben ook allerlei leuke activiteiten en arrangementen. Dus mensen moeten echt even op de website kijken om zich te verdiepen in wat we allemaal gaan doen de komende periode.